Beste vrienden, lieve troostziekers, waarheidszoekers, leeuwen van deze tijd, terug Chino van Friends for Truth. Ik heb niet zo heel veel tijd vandaag, maar toch wenste ik toch even nog een klein filmpje te maken voor jullie. Want ik was dus Kelli Rives uit de USA, die eigenlijk interviewde, die eigenlijk Tarot by Janine, dus Janine interviewde. En ik zou wel in het eerste gedeelte van die video vandaag met jullie overlopen. Misschien vanavond heb ik nog tijd, of al morgen, voor dan de tweede gedeelte. Dus dat zijn een aantal vragen die Kelli stelt. Er zijn er 10 in totaal. En we gaan proberen te kijken of we de eerste 5 misschien kunnen doen op dit moment. Ik ga terug mijn screen sharen, zoals je ondertussen een beetje het systeem kent. Hoe dat we het doen. Voilà, hier zijn ze dan. En we gaan eraan beginnen. Eerste vraag, een kleine inleiding uiteraard van Kelli. En dan komt dus de eerste vraag. My name is Kelli, this is Sammy Rivers, and we have the pleasure of interviewing Tarot by Janine today. Thank you for coming today. Zoals dat je ondertussen ziet, zijn er heel wat toch gekende interviewers die graag Tarot by Janine laten komen voor interview en haar kaarten. Want inderdaad, het ziet er naar uit dat ze toch in vele gevallen rechterop zit. Uiteraard, timing is zeer moeilijk. Want dat zijn zaken die constant eigenlijk bewegen. Weg en weer, moves, countermoves. Dus ja, ga nooit op gaan kijken, ook voor Ilona van de ware kracht. Ga niet gaan kijken, oei, ja, de 2 weken zijn nu voorbij, het is er niet gekomen. Nee mensen, nee. Bekijk dat ruimer, bekijk dat breder. Maar de brede kijk in feite en wat dat ze zeggen is in de meeste gevallen juist. Dus dat is wel belangrijk voor ons. En ze is ook zeer positief gestemd, Janine. Dat wil zeggen dat ze geen hoopjong heeft. Ze gaat heel realistisch in op de situatie. Maar toch is het een positief gestemde dame die een positieve tijdlijn volgt en die niet meespeelt met al die negativiteit van zaken die toch eigenlijk niet waar zijn, maar dat de mensen zich dan angst creëren en zo verder, maar wat dat niet nodig is. Dus mensen, hier gaan we. To see you too. I hope you don't put Sammy to sleep. Okay, you guys, Janine and I put together questions. I have 10 questions here that hopefully we'll get up through all of them. And these questions are more about empowerment and how to work our way through the matrix without getting stuck in the matrix. So that's probably all the questions we're going to be able to ask today. And she said De meeste vragen, zegt Kelli, van die 10 zullen gaan eigenlijk hoe dat je neiging kunt eigenlijk je kracht te hervinden om eigenlijk boven de matrix uit te stijgen, om inderdaad meer soeverein terug te worden, meer vrij, kritisch te worden, zaken te herbekijken, nog een keer herbekijken, niet meer meelopen, alles in vraag beginnen stellen in feite, want het is echt nodig, want 99,9% van hetgene dat we kennen is eigenlijk gebaseerd op een leugen. We can do another video in the future and maybe take more questions from the audience, but just so you guys know, today the questions are already set. And on that note, we're going to get started. All right, Janine, I put the questions in here, so I'm going to type them in each time. And then at the end, I'll go through the comments and if you guys have any comments for Janine. But right now, we'll go ahead and get started. The first question, Janine, is will the USA and other countries go into lockdown? Dus de eerste vraag, en je kunt dat iedere keer zien onderaan, dat is wel heel goed gestructureerd van Kelli. Dus vraagt ze eigenlijk, gaat de USA en dan ook andere landen in feite wereldwijd, wil ze eigenlijk vragen, gaan ze terug in lockdown gestoken worden of geprobeerd geduwd te worden in de volgende maand. Maar je gaat zien, ze gaat dat dan doortrekken naar de volgende 3 maanden, wat ik beter vind. And actually, can we change that into the next 3 months? Yeah, good idea. Yeah, because as we are in that sort of such a movable time and such a time where if you try to get too specific, you know, it can be really frustrating for people. Met wat ik begonnen ben, in feite dat zaken constant bewegen, zegt Janine ook een keer duidelijk dat ze zegt,
Er gebeurt zodanig veel op dit moment, echt wel heel veel, dat zaken uiteraard verschuiven. Dat is like op een schaakbord in feite. Als de ene een move doet, ga je misschien wel iets in je gedachten, maar gaat toch moet een klein beetje gaan anders doen, want oei, dat had hij niet verwacht. Die move, die zet eigenlijk van die andere. Dus zegt ze, we moeten toch wel wat breder kijken in feite op dat soort zaken. Dus nu kijkt ze, eerste vraag, USA en andere landen, gaan we terug in lockdown in de komende 3 maanden. Interesting. Right off the bat, we've got the Eight of Swords. So I think they wanted to, and they might be still considering it, but there's a bunch of things going on in the background that could have stopped. In feite ziet ze dat de zwarte krachten, of ja, welke krachten ook die bezig zijn, wel het idee hadden, of het idee hebben om ons terug inderdaad in lockdown te duwen in de wereld. Maar eigenlijk dat ze aan de andere kant ziet ze eigenlijk tegenkrachten die dat eigenlijk op dit moment volop proberen tegen te houden. Dus we luisteren verder, maar het komt erop neer dat ze eigenlijk gaat uitleggen dat er eigenlijk, daar eigenlijk gesprekken en duw- en trekwerk is om dat niet meer te laten doorgaan voor de zoveelste maal. That narrative for now, because this card says somebody feels stuck or they've been stopped. Okay, so that's interesting, and there's disappointment in the background, so it feels like it comes from a disappointing situation, so that might have been the plan to go into lockdown, but it feels like it's being stopped as we speak, so it may not go ahead after all, although that was the narrative, because this part says there's backdoor deals going on. Dus je ziet het eigenlijk niet doorgaan, alhoewel dat de zwarte krachten natuurlijk nog altijd proberen te duwen, maar blijkbaar de tegenkrachten, dus we zullen zien, maar het komt erop neer dat Janine denkt dat de volgende lockdowns toch zeker minder of helemaal gaan tegengehouden worden. I really believe myself that, so I kind of get what this might be saying, I believe that there's a shadow government in the US. And what used to be the shadow government was the deep state, but that got flipped. So the deep state are now the ones pretending to be the government, otherwise known as Mr. B team, and then the shadow governments now. Eigenlijk legt Janine nu uit, maar dat is eigenlijk haar visie, want ze koppelt altijd kaarten leggen met visie, opinies en ook zaken die ze eigenlijk doorkrijgt. En het komt erop neer dat ze zegt in feite, voor mij zegt ze, hoe dat ik het zie nu, is dat er eigenlijk vroeger altijd deep state shadow governments waren die eigenlijk de echte kracht hadden, de echte beslissingen namen in feite. En dat is eigenlijk nu geflipt, dat is gedraaid. En het is nu eigenlijk de goede witte krachten die eigenlijk overal de shadow government zijn, dus de schaduwoverheden in feite, zijn de goede die uiteindelijk nu de slechte krachten duwen en trekken in feite en ze laten dingen doen dat ze normaal niet zouden willen doen, zodanig dat de mensen inderdaad zeggen, maar wat is dat allemaal, en dat de mensen dus inderdaad wakker worden. Dus eigenlijk compleet de gedraaide medaille. You know what I think. We can't say the words, but Mr. T, maybe. Yeah, so there, and his bunch. So it feels like there's deals being made in the background between these teams that are in this big giant chess game. And it feels like a lot of it has to do with what they decide here. Well, it's exciting. So I keep feeling like, oh, we're going to go on lockdown in California. It just seems this heavy duty over here. So I figured, but that's awesome news. And they're threatening to, for sure. And I think all of that's like pumped up. Wat dat duidelijk is, door Kelli woont in Californië en dus daar is het weer al, ja, maar natuurlijk met Governor Newsom, echt een demon natuurlijk, die daar eigenlijk aan het hoofd nog altijd staat. Ze hebben hem al proberen af te zetten, maar het is nog niet gelukt tot op heden. Maar het zal wel komen natuurlijk, die gaat er ook uit, hoe dan ook.
Maar ja, Kelli zegt dat zou wel fantastisch zijn, wanneer zijn ze enorm aan het duwen. En dan zegt Janine natuurlijk, ja, het is inderdaad zo dat is eigenlijk wereldwijd, bij ons hier ook overal in feite, hoor je in de MSM nog altijd maar die gevaren al hier, gevaren al daar. En ze zijn weer aan het duwen en aan het trekken en weer die woordspeling aan het doen om terug weer al die opening te maken om ons volledig in lockdown te duwen. Dus dat is nog altijd volop bezig. Die zwarte krachten zijn nog niet volledig uitgeroeid. Dus ze zijn er nog altijd. Natuurlijk worden ze eigenlijk geduwd door de witte krachten om ons allemaal globaal wakker te krijgen, zodat we gezamenlijk eigenlijk in die Great Awakening kunnen gaan. Het is moeilijk om dat eigenlijk volledig juist te kunnen begrijpen of te kunnen ontdekken eigenlijk, omdat we met die MSM, met die leugenachtige media die dus wereldwijd niks van de waarheid naar boven brengt, blijft het altijd moeilijk voor ons om eigenlijk alles perfect te kunnen zoeken en nazoeken. Fear. Yeah, a lot of fear mongering going on. Yeah, definitely. Okay, well that is exciting. Let's move on to number 2. Okay. What truths will be revealed about the pandemic in the next 6 months? Dus de tweede vraag is ook heel duidelijk dat Kelli stelt aan Janine. Dus welke waarheden zullen we eigenlijk in de komende 6 maanden over eigenlijk, de scamdemic, dus de pandemic, scamdemic, die we nu weer iets van maart 2020 meemaken, welke waarheden zullen er komen? Maar Kelli bedoelt dan eigenlijk van natuurlijk de waarheden komen boven. Wij brengen ze ook boven, ik voor een klein stukje, maar ook heel veel andere mensen wereldwijd die waarheid naar boven brengen. Maar Kelli bedoelt hier eigenlijk de MSM. Ze bedoelt eigenlijk de mainstream media, de CNN's, de VRT's, de NOS'en, noem ze maar allemaal op van deze wereld. Gaan die op een bepaald moment in feite die waarheid brengen. Wellicht meer moeten brengen, omdat ze geen andere keuze niet meer zullen hebben. En daar gaan ze nu dieper op in. It actually looks like a lot of truths have already come out. So a lot of damage has been done already in on all kinds of sites, especially social media sites. I don't know about you, Kelli, but I've certainly seen incredible amounts of information. And I know not everybody's looking at it or reading it, mostly people that want. Ja, Janine bevestigt eigenlijk wat ik mee begonnen ben voor te zeggen. Kijk, er komt inderdaad dagelijks komt er gigantisch veel waarheid boven. Uiteraard, bepaalde mensen wensen niet de alternatieve media of alternatieve mensen zoals ikzelf willen niet volgen, omdat ze zeggen, ja, maar het komt niet in de mainstream media. Ik heb dat al gezegd, de hele mainstream media wereldwijd is in handen van 6 families, finaal in feite, die uiteraard de pure kabalfamilies zijn, die alles tegenhouden. Dus als je daarop zult blijven wachten, dan ga je nog een tijdje moeten wachten. Alhoewel dat Janine hier zal ook bevestigen, of toch uitleggen, dat er daar toch ook zeer zware scheuren zullen komen. En dat ze eigenlijk, ofwel gaan ze zichzelf moeten uit de eter halen, ofwel gaan ze op een bepaald moment verplicht zijn om toch bepaalde waarheden naar boven te brengen. Video's like this are. Okay, so not everybody is, but it's out there and available, and it's becoming more and more accessible. And less of it is oddly being taken down. So that's a clue right there that mainstream media doesn't have too much longer. They're not going to be in charge of things like they have been for too. Hier zegt Janine het klaar en duidelijk, zegt ze, voor mij de MSM zal in feite de mainstream media, de leugenachtige media, zal in feite niet meer lang blijven bestaan. In feite in het algemeen bepaalde misschien wel die volledig gaan flippen aan de goede kant. Die zullen draaien naar de goede kant. Maar de meesten zullen dat niet kunnen doen omdat ze er middenin zitten, ook in de child trafficking. Ze zitten middenin in die smeerlapperij in feite. Dus ze gaan niet anders kunnen dan zichzelf eigenlijk opheffen. Of ze zullen opgeheven worden. Of ze zullen zodanig aangevallen worden door de mensen, als de mensen de waarheid zullen kennen, dat ze eigenlijk letterlijk failliet zullen gaan en eraan gaan. Want natuurlijk, aan de ene kant gaan de mensen absoluut niet meer willen luisteren of lezen of gelijk wat die media naar voren brengt. En aan de andere kant gaan ze enorm zwaar geattaqueerd worden
rechtszaken, maar rechtszaken van ja, ze hebben mensen eigenlijk gedood eigenlijk door een leugenachtige zaken te gaan vertellen. Rusthuizen, mensen in rusthuizen, noem maar op. Er is zodanig veel gebeurd eigenlijk dat ze eigenlijk bijna absoluut, als je dat bekijkt, bijna geen enkele mogelijkheid hebben om te blijven overleven in de zeer nabije toekomst, als je het mij vraagt. Much longer. I think they've been infiltrated. So it feels like, how did we ask that? What truths? Oh, it feels like all kinds of truths. And that they're already being revealed. And even over the next 2 weeks, we could get some really big drops. Okay, like, yeah. Janine zei hier dat ze eigenlijk zelf ziet dat er mogelijk in de volgende 2 weken wellicht ook, zelfs via de MSM in feite, via de mainstream media, bepaalde drops, dus bepaalde waarheden zullen gedropt worden eigenlijk, waar dat er heel veel mensen zullen van verschieten. We hebben trouwens ik heb het trouwens zelf ook bij een paar filmpjes terug gezet van David Harris Jr., die een klein kort videootje gaf, waar de CNN eigenlijk letterlijk een enorme waarheid dropt. Dan heb je Bild in Duitsland, die eigenlijk, waar dat ze zich globaal eigenlijk dat ze in feite zeggen tegen de mensen dat ze eigenlijk spijt hebben van al de leugenachtige en de verkeerde zaken die ze eigenlijk verspreid hebben. Dus je kunt gaan denken, maar dat is ook in de BBC en andere dingen, er zijn hier en daar, ze noemen dat dan een glitch, zo gezegd, een verspreking. Maar volgens mij is dat geen verspreking, volgens mij zijn dat de eerste tekenen dat die scheuren daar komen, die barsten. Ik kijk maar naar Tucker Carlson in Amerika ook, die eigenlijk keihard van Fox, die keihard doorgaat met waarheden te verspreiden. Dus het is aan het komen, mensen, stap voor stap. Ze kunnen niet anders, de mensen niet meer te beluisteren. Bij ons hier natuurlijk in Vlaanderen is dat weer al natuurlijk, de mensen blijven maar luisteren naar die VRT en VTM. Het is onbegrijpbaar in feite met die zever dat ze verspreiden. Maar goed, in andere landen is dat toch al heel anders aan het worden, zoals in Amerika bijvoorbeeld. CNN heeft nu nogal iets van 1 miljoen views maximum. Ja, dat is voor CNN is dat niks in feite. Dus ze zijn gewoon letterlijk aan het doodbloeden. Mainstream media, like people realizing what a hoax this whole thing is. Yeah. Yes. It's going to be extremely devastating for a lot of people, though, and a lot of people could even rebel around the information, like get really clamp down on their beliefs. So it doesn't just. Dus wat dat Janine ook zei, ik heb dat ook al een aantal keer gezegd. Een aantal mensen, een keer dat ze die waarheid gaan beginnen zien in de MSM, van blijkbaar willen ze alleen maar dat geloven. Maar gaan dus, volgens Janine ook in rebels worden, ze gaan kwaad worden in feite, ze gaan beginnen beseffen wat dat er nagedaan is en of ze gaan in elkaar slaan, letterlijk imploderen in zichzelf, depressief worden. Vandaar dat ik altijd zeg dat we zeker geen schorpioenensteek mogen nemen voor ons werk. Dat is absoluut niet nodig, want in de nieuwe wereld mensen gaan we zodanig veel andere mensen moeten helpen die er niet uitgaan uit die depressies, en therapieën en andere zaken zullen zeer belangrijk zijn om mensen te helpen in feite. Dus komt er ongelooflijke nieuwe zaken, nieuwe mogelijkheden die gaan komen voor te werken mensen. Dus maak je daar niet ongerust over. Magically everybody switches over to believing the way we, because it took us quite a while to get to the knowledge we're at. So I feel like it could just get everybody really confused for a while. So it's not going to be a magical fix, but it's a lot of information's coming out. Like your question is, what's going to be revealed? It's like, I think the whole thing's already being spilt. It's already out there. People don't believe it because you turn on mainstream media and it's not. Ja, Janine zei in feite, eigenlijk de hele waarheid wordt eigenlijk al constant naar voren gebracht. We hebben inderdaad John McAfee, ik weet niet wat dat bij veel mensen niet zegt, maar dat is dus de mens die zogezegd zelfmoord heeft gepleegd in een Spaanse gevangenis. Ik zeg zogezegd, want voor mij leeft hij nog. En je ziet het ook duidelijk, maar dat hij dus blootgeeft zelf. En hij heeft dus een paar dagen terug, als ik me niet vergis, heeft hij dus een filmpje van eigenlijk marteling van kinderen terug naar voren gebracht. Ik kan daar zelf niet naartoe gaan kijken, maar een aantal die gekeken hebben, die dan, dat ik dan volg.
Maar ik ga daar zelf niet naartoe gaan kijken, want dat brengt mij volledig in de war. Ik kan dat niet zien als mens. Maar goed, het is goed dat je het hoort van anderen die wel moedig genoeg zijn om daar naartoe te gaan kijken. Maar ja, dat wordt dus echt wel letterlijk voor ons ogen gebracht. Je kunt moeilijk gaan denken dat het niet bestaat als je uiteindelijk bekijkt dat je het letterlijk ziet wat dat ze die kinderen aandoen. Of bijvoorbeeld als je nu Janine-11 bekijkt, de laatste, dat zijn een driedaagse symposium is hij bezig met eigenlijk letterlijk alle details naar voren te brengen. Er zijn daar heel wat sprekers over hoe dat de verkiezingen eigenlijk misbruikt zijn in Amerika. Dus daar wordt ook alles letterlijk, de details worden daar gebracht, mensen. Dus ja, als dat allemaal geen waarheid is, ja, dan weet ik het natuurlijk niet meer. Dus de waarheden komen boven, maar het zal voor veel mensen moeilijk zijn om dat te accepteren. Yeah, it's true. And I'm giving mainstream media maybe another 2 weeks at the most, though. What I'm getting here is they're in shambles, frankly. So, yeah, people aren't even going to be. Ze ziet de MSM in feite echt wel in problemen komen, ze bloeden dood eigenlijk. De mensen willen niet meer luisteren naar die leugenachtige informatie die niks te maken heeft met de realiteit. Altijd maar datzelfde, die angstzaaierij, die zaken zeggen die er niet zijn, opblazen, allemaal zeggen ze letterlijk bijna dezelfde woorden wereldwijd. Dus je voelt dat is allemaal opgezet spel, dat is gecoördineerd. Om ons blijvend in angst te houden, blijvend in slavernij te houden en de mensen hebben er genoeg van. En hoe verder dat ze dan mee doorgaan natuurlijk, hoe meer mensen dat er wakker komen en dat is ook wel het doel van heel de zaak. Maar dus ze zijn eigenlijk aan het doodbloeden volgens Janine. En dat is ook mijn idee, omdat ze zichzelf eigenlijk letterlijk kapot maken door niet te willen gaan naar de waarheid. Watching them in 2 weeks is what I figure. They're going to be like, something's happening, it looks like, that puts the mainstream media in absolute question, even by what we call normies. Wow. Yeah. 2 weeks, that's... Yeah, I think we've got a really intense situation going on here in August. Yeah, I kept hearing like Trump would come back in August and all that. So you think that's what? Augustus is een zware maand, dat is duidelijk. I hope so. I think that's the plan, but I think a few things would have to be in place for that. Maybe even this, whatever it is I'm talking about here, it feels like the mainstream media is in really big trouble. And I feel like they're literally backpedaling and they're in what Cliff High calls it, and not that he's my hero or anything, but I think he does have this part right. He calls it they're in defense mode. So they're on the defensive. And when a media goes on defensive, they've lost. Okay. Hier brengt ze Cliff High naar voren, die volg ik ook. Dat is iemand die via algoritmes en andere zaken eigenlijk kijkt en daar heel succesvol in is wat er komende is. En hij zegt dus ook, en dat legt Janine uit, dat op het moment dat je voelt dat de MSM, dus de mainstream media, in feite in verdediging moet gaan. Nee, ze moeten zich eigenlijk verdedigen. Want hetgene dat ze gezegd hebben, moeten ze verdedigen. Ja, dan zijn ze niet meer goed bezig. Dat zijn de laatste stuiptrekkingen in feite, voordat ze dan letterlijk in elkaar imploderen en in elkaar stuiken. Of zelf gaan doodbloeden, failliet, noem maar op. So things start to implode after that because they're not believable anymore. So I feel like we're on the verge of that for sure. And then they become irrelevant or nobody's listening to them. Everybody floods to information like what we're talking about, which we've already experienced. I don't know about you, Kelly, but I've already experienced a lot more people watching my... Janine zegt ook tegen Kelly, en dat is voor Kelly gaat datzelfde zijn, dat is ook voor ons ook zo. Dat er altijd maar meer en meer mensen komen luisteren naar de alternatieve media, de alternatieve waarheidszoekers die de waarheid proberen te brengen naar de mensen, de echte waarheid, op een eerlijke manier. En Janine, en dat is duidelijk, je kunt dat zien, ze heeft altijd maar meer en meer abonnees. Dus dat groeit ongelooflijk. Dus dat wil zeggen, dat zijn allemaal mensen die mainstream media volledig achter zich gelaten hebben. En die beseffen dat er alleen maar leugens uit dat spel komen.
En dat ze dus met andere woorden mensen gaan zoeken. Nee? Dus er komen altijd maar meer en meer wakkeren bij, die dus ook leven worden zoals ons en die dus de weg trekken en voor de andere mensen naar de Great Awakening. Videos, even in the last 2 weeks. Oh, good. So I got a feeling we're going to become more the valid news source, you know, like even if we don't want to call ourselves that, that's what we're going to be looked at. So things are happening already. They've absolutely pushed their agenda, and then this whole variant thing, you know, just went too far, and it's absurd at this point. There's things sneaking into the mainstream media, like what happened at that school. I can't remember where that doctor stood up, that video that's gone viral. I just don't remember where he stood up and he said such brutal truths. This was just a few days ago. And that video's gone viral. Ja, dokters staan ook meer en meer op, mensen. Exactly De dokters hebben er ook genoeg van. He's a really learned doctor. So it's like, okay. Like he was talking about how, can I say words like the thing that goes over your face? The mask? Yeah, like I don't know how censored your videos. So I've already been, I can't get monetized and I'm already blacklisted. Ja, de censuur is gigantisch, zegt Kelly ook. He literally describes how they're En dat is waar. absolutely useless against the virus in the way that they've described it. And, you know, and he just goes on with facts after facts after facts that the whole narrative is absolutely ridiculous. Yeah, and this kind of stuff's coming out daily. And then we got Mike Lindell with all his drops. Anyway, he's on, isn't that today? He's live somewhere? Yeah. Yeah, I haven't watched it. Yeah, so they shut him down, but he got back up again. I haven't seen it yet either because I haven't had time, but I'm going to watch it. And people are probably recording it, so even if they try to take him down, I believe he's... Ik heb het al gezegd, daar pas in mijn video, dus ze praten nu over Mike Lindell, die inderdaad nu de 3-daagse symposium letterlijk de gigantische waarheden in feite van de fraude naar voren brengt. Dat is ongelooflijk. He's got a way to put it out there regardless who tries to censor him. So it's like big drops like that. And McKee, that fellow who was supposedly yanked out of that prison and ja, zo over John McAfee, dat was al ook uitgelegd. Dat gaan ze nu nog een keer bevestigen, Janine. Took himself off the earth plane supposedly. That I think McAfee, I always say his name wrong. Like, John, yeah. Like, well, his stuff really started. Like I just saw a spill of his stuff, and right on the front of it was a stock photo from the Frazzle Drip video. Oh, I never saw that, but I heard. Oh my goodness! So that's going to be available for anyone brave enough or crazy enough to go watch it. You know, like so I think the drops are fast and furious now. I don't know. Yeah, we're talking weeks here. De waarheid vliegt naar buiten nu, mensen. Maar we moeten wel kijken. This whole lockdown crap started, but it feels like a lifetime. Incredible. Yeah. Okay, let's move on to number 3. What truths will we rebuild about the jab? Nu is het eigenlijk de waarheid rond de schorpioenensteken. Dat Kelly vraagt aan Janine, wat gaat er daar meer buiten komen? Ze wil natuurlijk altijd zeggen via de mainstream media. Maar goed, ja, het is de vraag van Kelly is op die manier gesteld. De komende 3 à 6 maanden gaat daar ook de volledige waarheid rond de schorpioenensteken naar buiten komen. And the next 3 days, well, there's, like you said already, there's a lot of truth out there. People want to learn the truth, but I mean mainstream media. Is when I praise this. So right now, of course, it's all blocked. They're blocking anything real coming out there, of course. De eerste kaart dat Janine naar boven brengt is natuurlijk, maar we weten dat ondertussen, ik heb dat al een paar maal gezegd, zelfs in dit filmpje, dat de mainstream media uiteraard, door het feit dat ze eigendom zijn van de 6 grote families wereldwijd, kabalfamilies natuurlijk, komt er niks bloot en wordt alles eigenlijk letterlijk geblokkeerd. En dat is wat dat Janine nu even bij haar eerste kaart bevestigt.
Okay, it looks like they're going to take down the mainstream before it ever comes out. So like this card says, they'll block it so hard it's actually going to be their undoing. They'll block the truth of the vaccine so hard that They would even take their own selves off. In other words, take their selves down and then say somebody hacked them or something. They would even sabotage themselves. Zou zelfs zo ver gaan, bijvoorbeeld like CNN, omdat dat echt, ja, dat is echt demonisch natuurlijk, volledig. Zou misschien zo ver gaan we te zeggen, we zijn cyber-attacked en daardoor kunnen we nu niet meer uitzenden. Maar ze gaan zeker nooit de waarheid rond de schorpioenensteken uitzenden zelf. Alhoewel, dat ik toch dat filmpje met David Harris, dat is toch CNN, die toch iets naar voren bracht. Dus ja, we moeten zien, maar volgens Janine gaan ze eerder zichzelf naar beneden halen dan dat ze dat brengen. Omdat ze natuurlijk zichzelf letterlijk in de gevangenis praten. To not let that out of the bag. Well, because it puts them all in jeopardy of crimes against humanity, and like that absolutely leads to, they're the ones, mainstream media and anybody spilling and spewing what they've been talking about are going to be responsible for a lot of people's passing over. Because they were something that was absolutely dangerous, known to be, and there are going to be crimes against humanity, all kinds of things coming down and raining down on them. So they'll do anything, it looks like. So before it would ever literally come out of their mouths and or literally out of the mainstream, they'll take themselves down. They'll blow themselves up, not literally, but metaphysically. like how does that mean? How will they blow that? How will they sabotage? Like I think they'll literally say, like a lot of people were speculating about how that would be, and I get it might be like where they say somebody hacked into them. Like we saw an example of that in Australia. One of the a mainstream media station went down for 3 days. They said they were hacked. Of course, they blamed it on Russia or something silly like that. They're going to blame it on somebody else. They're going to say they got hacked or. Their words got hacked for the past year and a half. Yeah, right. Like they're going to blame it on anybody but their own selves and take themselves off the air before they admit things. Wow, I can't imagine that happening. The MSM, the CNNs of the world will just all of a sudden say, "Okay, we're just going off the air." Yeah, these lies anyway. But that's what I mean. They'll say somebody hacked their system and they got taken down, and then hope you're saying, right? Yeah, they're going to hack their own selves and blame it on others, and it's already been happening in a few places. We're going to blame it on Trump. It's Trump's fault. Ja, dus Kelly zegt hier helemaal ja, je kunt toch moeilijk verwachten dat CNN of MSC en zo verder, al die grote tv-stations, dat ze zichzelf zomaar naar beneden gaan halen. Maar Janine zegt ja, het zal uiteraard zo niet zijn. Ze gaan zeggen dat ze gehackt zijn door Rusland of noem maar op. Maar ze gaan zichzelf hacken in feite. En daardoor gaan ze zich kunnen daarachter wegsteken, achter die leugen terug in feite, dat ze gehackt zijn, om toch maar de waarheid niet te moeten brengen. For sure. Unbelievable. Yeah. A German paper went, or a mainstream media, a really big one in Germany, actually went online. Dat is wat ik daar pas al gezegd heb, dat is over Bild dat ze het hier heeft. En uiteraard Bild, iedereen kent dat wel, BILD, is inderdaad wel een ongelooflijk gekend en zeer groot tijdschrift. And in writing wrote that they were sorry for all the lies they told and fear-mongering. Wow. Yeah, so like some of them. Dat is al een aantal weken terug. Be sure CNN won't. I mean, they're demonic, those guys. Oh my God, the Don Lemons of the world. Oh my goodness, yeah. So bad. So bad. All right, Janine, I don't remember what this number 4 question was, because I just read it. It says, what is required of the people to shift beyond all the corruption? Okay, so dat is een beetje een eigenaardige vraag, maar er zal toch nog een goed gesprek daar rond ontstaan. Hurtful to realize your entire history of humanity isn't true, likely, or a lot of it.
that all of your higher-ups that you like. Ja, Janine zegt wat hij waarschijnlijk bedoelt, Kelly, dat is dat uiteraard als de mensen gaan te weten komen dat alles wat daar boven hem staat, de CEO's en zo verder, dat allemaal opgezet spel is, leugenachtig, ons in slavernij houden. Religies die compleet opgezet spel zijn in feite om ons klein te houden, om ons, overheden die puppets zijn van de kabal. Als we dat allemaal gaan te weten komen, en daar gaat Janine door voor te zeggen, het is waarschijnlijk dat hij bedoelt. Like your big health officials, the WHO, some people actually still believe in them. And once they find, look, they're absolutely had an agenda to take out the human race, or we're in on it somehow. And all your like huge pharmaceutical companies. I mean, if you're actually kind of naive enough to even think that huge companies like that care about your health, you kind of need your eyes open anyway. Als je nog gelooft in die grote corporations, dan zijn we wel naïef. Well, that'll be surprising to them. And your Fauci types. Oh, my parents think Fauci is a really good guy. Oh God, there's so many people in this call. Ja, Janine zegt dat de eigen ouders nog altijd denken dat Fauci een goeie is, terwijl dat het een van de grootste misdadigers die ooit bestaan heeft, de tweede dokter Mengele. En toch zijn er nog altijd mensen die denken, die nog altijd in die hypnose zitten, dat eigenlijk een goede mens is. Zelfs ook haar eigen ouders in feite van Janine geloven dat. I'm a savior. I'm like, what? Unbelievable. Crazy. The guy's a criminal. Oh, come on. And so anyway, right? So what is required? So when that all comes really clear, which I think you're alluding to here, people are going to need to rise above that. So let's have a look. Well, we're going to have to surrender to and this is a corruption card when it's badly aspected. This card says surrender. See all those swords in your back? So it's basically saying the sun will rise again, but nothing will ever be the same again for you. So the way you look at history, the way you look at the royal families of the world, the way you look at... In feite zegt hier nog een keer wat ik pas al even aangehaald heb. Dat is dat eigenlijk what is required, wat gaan de mensen moeten doen eigenlijk om boven die corruptie te stijgen. In feite wel, de waarheid zal naar voren komen en de mensen gaan zien dat de geschiedenis eigenlijk volledig leugenachtig is. Ze gaan zien dat de religies volledig leugenachtig zijn. Ze gaan zien dat het onderwijs eigenlijk de kinderen en onszelf eigenlijk ook allemaal verkeerd ingelicht hebben. De overheden die ons in feite misbruiken eigenlijk. Dat gaat allemaal naar boven komen en dat gaat eigenlijk noodzakelijk zijn. We gaan nooit meer terug naar het oude. Mensen, ik heb het al zoveel gezegd, we gaan nooit meer terug naar het oude. Denk daar zelfs niet meer aan, want het komt niet meer terug. We gaan naar een heel andere nieuwe wereld. We gaan naar de Great Awakening, of dat we het nu willen of niet. De aarde is enorm aan het stijgen in trilling en we gaan mee, of anders ga je er maar eventueel af van de aarde, maar we gaan niet meer terug. The elites, the Hollywood elites, the way you look, like it's already changed for a lot of us watching videos like this, but it'll change forever for all of those other people once they find out what's been going on, right? And then this card here, so a lot of stress will happen. So then they have to go through stages of stress, okay? And the good news is a lot of the war would have already been won or already has been won. By the time they find this out, we've been working through it and in the middle of it, but it's already going to be won by the time this all comes out. Because once the mainstream media goes down and this kind of stuff comes out for everybody, it's very officially won. That's what I think. But it doesn't... Ja, op het moment dat de waarheid naar wat we noemen de normies, de mensen die eigenlijk nog altijd aan het slapen zijn, één keer dat de MSM, dus de mainstream media, dat toch gaat geven, of dat ze zichzelf naar beneden halen,
dan is eigenlijk de oorlog eigenlijk waar we volop in zitten eigenlijk officieel gewonnen, zegt Janine. En ze heeft daar gelijk in. In feite, volgens mij, zijn de witte krachten al volledig in controle, of toch in de meeste landen toch, zitten ze toch achter de schermen, hebben ze toch de touwtjes van de puppets in handen in feite. Maar het is dat officiële natuurlijk, dat we kunnen officieel de conclusie trekken in feite dat de oorlog gewonnen is. En dat zegt Janine, dat zal op dat moment, dat als die waarheid effectief buiten komt, via de officiële wegen eigenlijk, op dat moment de oorlog echt gewonnen. The cleanup isn't going to be really difficult, and it doesn't need everybody just waking up. So they're just waking up. We're going to have to actually be really patient, really loving, because they're going to need a lot of emotional support through their awakening, because on top of it, they've got the embarrassment of calling you a crazy person and people like you and I. Ja, de normies zullen het, de slapenden nu, zullen het zeer moeilijk hebben, omdat ze natuurlijk al de ene kant gelachen hebben met ons, dat we het niet wisten, zogezegd, wat we aan het vertellen waren, dat dat allemaal BS was. Aan de andere kant natuurlijk gaan ze die waarheid ook niet kunnen verteren, ze gaan daar moeite mee hebben. Dus in feite, zegt Janine, gaan wij eigenlijk echt compassieus, empathisch moeten zijn en niet zijn tegen de mensen, nou ja, maar ik heb het toch gezegd, je moest maar weten en dit en dat. Dat zal eigenlijk niet, het is verstaanbaar hoor, dat we zouden op die manier reageren, maar eigenlijk is het niet de juiste manier hoe dat we gaan moeten reageren ten opzichte van de andere mensen die in die hypnose zaten, maar eerder gaan we ons moeten zeer behulpzaam opstellen. We gaan moeten therapieën opstellen in feite om mensen te helpen via misschien ook combinaties met dieren en andere zaken in feite om de mensen inderdaad te helpen. Dus dat is wat Janine nu probeert uit te leggen. And they've also got the embarrassment of being fooled. Right? Yeah. Being fooled. They're probably more believe in this stuff, right? So. Being hoodwinked, right, by all these people. Okay, so it's going to take time, patience, and putting your efforts towards literal rebuilding and looking at solutions instead of focusing on everything you're disappointed in and everything you're angry about. You're going to have to shift your focus to being practically helpful in the cleanup and the reconstruction of your governments, your systems, your food systems, your health system, your education system, everything's gonna... Ja, hier zegt ze het ook nog een keer, we gaan moeten kijken naar ons voedingssysteem. Is volledig corrupt gemaakt, ons watersysteem is corrupt gemaakt, onze onderwijs is corrupt gemaakt. Kortom, alles gaat moeten erwerkt worden en erdacht worden. Dus we gaan er moeten allemaal met elkaar samenwerken, compassieus, vriendelijk voor elkaar, liefdevol voor elkaar. Dat zal ongelooflijk belangrijk zijn. Zaken die we niet altijd al goed beheersen in feite. Dus we gaan er allemaal nog heel veel werk aan de winkel hebben voor onszelf. Ook werken aan onszelf natuurlijk om inderdaad dat niveau te bereiken. We have to literally scrap what's in place because it's all been put in place by the dark cult basically. Or more people like you and me would be running for office, and more regular people. Yeah, not corrupt people will be running for office. Yeah, and I don't think even the government systems will look exactly like. I think they'll be a little more, smaller, a little smaller. I think anyway, and where communities are going to have to get together and decide. Meer regionaal, kleinere structuren, veel meer dichter bij ons. Yeah, big federal things, and I think that's what got us into trouble. Ja. So I have a feeling people aren't going to want to go back there. Ja. Zeker. Oké. We gaan het hierbij houden voor het eerste gedeelte. Ik zit een beetje in tijdsnood, mensen. Maar ik ga zeker ook de rest nog verder behandelen in de komende dagen. Dus we hebben hier nu tot en met vraag 4 bekeken vandaag. En er zijn eigenlijk 10 vragen dat Kelli stelt aan Janine. Maar er zijn nog andere video's dat Janine doet met andere interviewers, waar ik dan ook bepaalde stukken nog zal uithalen in de komende dagen. Dus er is heel wat werk aan de winkel. Maar door het feit dat ik geregeld weg moet de laatste dagen, heb ik niet altijd diezelfde tijd zoals ik anders heb om alles
ja, om te zetten in bepaalde video's. Dus, maar het komt eraan, mensen. Dus ik ga nu mijn scherm terug stoppen. Voilà, mensen. Ik dank jullie terug om ook terug dit filmpje beluisterd te hebben. Vergeet niet het duimpje, vergeet niet de like te zetten als je het natuurlijk graag hoort wat we doen. En probeer ook zoveel mogelijk te abonneren, te subscriben naar ons toe, zodat we echt zien wat dat we doen, dat het juist is. Ik ga proberen in de eerstvolgende weken ook interviews te starten. Dat is dan het derde. Ik ben begonnen met kleine filmpjes rechtstreeks. Dat ga ik ook soms nog blijven doen. Dan in feite aan de hand van bronnen en andere mensen die bepaalde zaken naar voren brengen, dan de opinies en overwegingen daarin maken. Ook natuurlijk soms een klein beetje hier en daar in het Nederlands bijlichten voor mensen die soms zeggen tegen mij, ja Gino, we verstaan wel wat Engels, maar niet helemaal. Probeer ik hier en daar wat bij te lichten. En dan uiteraard de interviews zelf in feite. Dus ja, dat is dan nog een derde weg dat ik ook volledig zal opstarten in de komende weken. Dank u wel, mijn lieve troefziekers, lieve waarheidszoekers. En samen gaan we ervoor en samen gaan we dat overwinnen. Blijf liefdevol, ga niet in angst wensen. Zult zien, de Krijtenwijkening is volop bezig. Ze kunnen dat niet tegenhouden. En we gaan er allen samen voor. Dag.